wat aangegaan bij de gemeente Amsterdam is de dingen te organiseren. En dat is echt heel bijzonder. Dus om die reden willen we heel graag vandaag 2 liedjes voor jou zingen. Eén nummer is Tot jij me liefde voelt, dat zingen we op alle plekken waar we graag zingen. Het tweede nummer is een nummer opgenomen die avond van Boudewijn de Groot. En dat is een tekst, die hebben we speciaal voor jou geschreven. Zo. Ja, Hou even vast. wil je bij zitten? Dat is misschien wel verstandig en zo. Zo erg Grappig iets is zo. Maar wordt het niet. niet vergeten dat alles wat ik doe, dat is niet zoveel dus hoor, maar ik doe ik altijd met allen met een team en zo. Dus het is niet helemaal juist, maar het zit toch met volle borst. Zeker, zeker. Maar het moet altijd bij iemand beginnen. En het begint heel vaak bij jou. Ja, oké. Daar zou ik op gaan zitten dan. Oh, ja, dat is ook kunnen. Maak je gelukkig, maak je droom.